Juf. Meester. Bord. Lepel. Kast. Lepeltje. Dat was een foppertje, hè? School. Het school en de Het schooltje. De school. Kan Axel mij eens vertellen wat je juist hier moest doen? Axel, kun jij dat eens eventjes vertellen? Want jullie hebben hier allemaal precies 2 woordjes geleerd, maar je moest daar iets bij doen. Vertel het mij een keer. Als je de zegt, dan moest je groot worden. Dus een woordje met de de, dan moest je groot worden. En een woordje met de hut, dan moest je klein gaan. Ah, dus jullie zijn woordjes met de en het aan het leren. Mag ik dat ook eens proberen? Ja. Dus jullie moeten in je hoofd denken, is het een de woord of een het woord? Hè? Ja. Ik wil camera's. Kleuter. Ja, dat is juist. De kleuter. Dus dat moeten ze zich groot maken. Kleutertje. Dat is ook juist. Het kleutertje. Eventjes denken. Speelvogel. Nog zo'n leuk woord, hè. Prutskous. Juf, ik denk dat ze het al heel goed kunnen. Ik denk het ook. Dag allemaal.